Jongens van mijn kanaal, ik ben Jay. Leuk dat jullie kijken naar de eerste video van mijn kanaal. Op mijn kanaal ga ik Team Fortress 2 doen. En Minecraft. En misschien nog wel meer games. Maar wat ik nu eerst ga doen is Minecraft. En dan gaan we PvP doen. Ja. Oké. Nu gaan we eerst zoeken. Ja, deze was. Ik kan hem niet slaan. Oh. Ja, tot de. Yes, ik heb iemand gekild. Oké. En dan is het dus de bedoeling dat we mensen willen. Oh, dus ik moet achteraan. Maar ik heb nog geen vaste game dagen. En dat komen dan misschien ook niet. Ik ga ook een serie starten op mijn kanaal. En ik hoop dat jullie het leuk gaan vinden. Ik hoop dat jullie ook gaan abonneren. En ja. Ik ga eigenlijk alleen maar gamen. Dat is al wel één ding. Dus ik ga niet vloggen of zo. Webcam kan ik aanzetten, maar doe ik niet. Ja, oké, ik ga dood nu. Sowieso, ik ga dood. Ja, ik ga dood. Nou, maar ja, dus dat is het een beetje. Ik ga gamen. En jullie kunnen mijn plaatje van jullie kunnen mijn logo misschien zien. Nou, mijn kanaal heet dus YOLO. Wat? Oké, ik ga door. Mijn kanaal heet dus YOLO Boy Gaming. Of YOLO Boy NL. Even vergeten. Ik heb het kanaal nog maar 2 seconden. Ik heb hem net even aangemaakt. Dus ik ben het even vergeten. Oh, zielig. En daarvoor zie je op het logo. Op de PlayStation controller. Dat heb ik net even zelf gemaakt. Death. No, no, no. You are dead. Nee, nee, nee. Oh, jongen. En er komen dus ook wat ik Team Fortress 2 doe met nog wel soms eens met een vriend. En over die prison dat doe ik roleplay in. Oh, en ik ben dood. Dat is echt heel dom. En ik ga dus ook vaker dit doen. Ik ga survivalen. Nou, waarom span ik hier? Dat vind ik het niet leuk. Die is niet weer spannen daar. Nee. Hier zit eigenlijk een gat. Oké. Fight! Slaan je heen. Overal slaan je heen. Maar dat is dus even wat ik ga doen op mijn kanaal. Die laat ik het ook bij. En ik hoop dat jullie gaan abonneren. Deel het kanaal met je vrienden. Ook dat jullie het ook gaan doen. En laat een reactie achter als je het leuk vindt. Als je meer video's wil zien. En ja. Dan ga ik vaker gamen. Doei. Ja, ik vind het.